Zodoende de weg naar je eerste contract bij Roda. Hè? Die is natuurlijk veel besproken geweest. Wil je ons daar nog wat meer over vertellen? Ja, het is echt ongelooflijk. Heel veel mensen hebben me afgeschreven. Ik kan me nog zo goed herinneren dat ik 16 was. Ik speelde nog bij een amateurclub. En heel veel mensen hebben gezegd, ja, dat gaat niet meer gebeuren. Het gaat niet meer lukken. En ja, ik heb niet geluisterd. Mijn bal gepakt. Pionnen gepakt. Ik ben daar onderaan bij KVC of ergens op een veldje, waar dan ook, alleen gaan trainen. Ja, over ongelooflijk gesproken, je maakt in de eerste speelronde je debuut tegen Helmond Sport en je scoort gelijk. Ja, wat voor gevoel moet dat wel niet geweest zijn? Ja, op dat moment besefte ik even niet wat er was gebeurd, om eerlijk te zijn. Alles was een waas, alles was zoveel adrenaline door me heen. Maar nu wil ik weer opnieuw scoren, dus ik ben weer gretig naar de volgende. Dus, Ja, daarover gesproken, hè? Gretig naar de volgende. Wat zijn je doelstellingen voor dit jaar? Ontwikkelen. Qua aannames, qua mijn lichaam gebruiken. Als ik inval, als ik start, wat dan ook. Mijn doelpunten mee te pikken natuurlijk.